En onze eerste gast voor vanmorgen is Milando Atompai. Want op 16 juli dit jaar gaat de Surinaamse Politiebond bestuursverkiezingen organiseren. En de heer Atompai, hij is secretaris in het huidig bestuur, maar hij heeft zich ook kandidaat gesteld voor het voorzitterschap. En met deze politiefunctionaris gaan wij praten om hem te vragen waarom hij zich kandidaat heeft gesteld om voorzitter te worden van de Surinaamse Politiebond. Goedemorgen meneer Atompai, als het goed is hij al aan de lijn. Goedemorgen. Goedemorgen, van mijn kant uit. Goedemorgen. Meneer Atompai, goedemorgen. Yes, goedemorgen meneer Ja. Duarte. Goedemorgen. Hoe is het met u? Ja, goed. Heel goed. Hoe bent u wakker geworden? Goed natuurlijk. Oké. Meneer Atompai, u bent kandidaat. Kunt u wat luider praten, want ik hoor u niet zo goed, meneer Atompai. Is goed. Hoort u me niet? Ja, nog ietsje luider. Misagat amante frukula kan de inowan oppasting, maar mimu volg je ja ook toe zodat u kan op een vlotte gesprek. Hoort u me nu? Ja, het kan ietsje beter, maar we gaan toch verder. Meneer Atompai, nogmaals goedemorgen. U bent kandidaat, voorzitter en u gaat voor het voorzitterschap van de Surinaamse Politiebond. Waarom heeft u zich kandidaat gesteld? Nou, laat me dit stellen. In 2016 hebben we meegedaan met de verkiezingen. Toen hebben we de vernieuwingsbeweging opgericht toen. En vanuit de vernieuwingsbeweging is toen de heer Hellings naar voren geschoven als kandidaat voorzitter. We hebben de verkiezingen gewonnen, dus hij is voorzitter geworden. Vanaf die tijd heeft Hellings aangegeven dat hij geen tweede termijn ambieert. En de penningmeester, inspecteur Gentel, heeft zulks ook bekendgemaakt. Afspraken zijn er toen gemaakt dat ik dan een tweede termijn, indien wij als vernieuwingsbeweging voor een tweede termijn zouden gaan, dat ik dan het voorzittershamer zou dan overnemen. Dus nu de tijd is aangebroken en we inderdaad besloten hebben om onze tweede termijn te gaan, heb ik mij dan als kandidaat voorzitter gesteld dan. Ja, hoe bereidt u zich voor naar de verkiezingen van 16 juli? In principe, ik moet mij niet nu voorbereiden. De voorbereidingen hebben wij als groep vanaf 2016 gedaan. Begrijpt u? Ja. Wij hebben keihard voor de mensen gewerkt. Dus het is maar zelfs maar op die ding. Dus we gaan gewoon door. Hoeveel kans maakt Milando Atompai? Want VV leest Ja, Vivi leest naartoe. Begrijpt u? Waarom maakt u die opmerking? Waarom maakt u die opmerking? Je moet zelf inzage doen van die leesraad. Dan gaat u zelf zien. Maar ik heb een redelijke kans. Ik heb een redelijke kans om het te halen. Ik denk ietsje minder dan in 2016, omdat toen er hype was en het overduidelijk was dat wij vanmiddag de verkiezingen zouden winnen. Maar het verschil niet veel met 2016, omdat de mensen duidelijk het verschil hebben gezien de afgelopen 5 jaren. Verschil hemelsbreed met de 120 jaren voorheen. Ja, we gaan even actueel. Gisteren heeft het laatste gesprek, heeft de politiebond het laatste gesprek gevoerd met de regering. Jullie waren een week geleden over straat om aandacht te vragen voor zaken die niet goed gaan binnen de politieorganisatie. Wat kunt u ons geven aan informatie over dat laatste gesprek? Ik heb natuurlijk niet zoveel informatie, want ik moet weer naar de ALC gaan. Alvorens die informatie met u te kunnen delen. Maar de gesprekken die verlopen goed. De komende dagen zitten we weer om voorstellen uit te werken. Waarbij het bestuur zich misschien mee kan gaan met de voorstellen in de staat ook.
Dan rest nog de ALV om een goedkeuring daaraan te geven. Dus de komende 2 weken zijn we intensief bezig om zaken te finaliseren. Ik moet u wel geven, iets belangrijk is dat de president constant aangeeft van hey jongens, jullie hebben gelijk. Jullie hebben gelijk. Mijn minister die moest naar die luisteren, dus dat is niet gebeurd. Jullie hebben gelijk. En ik doe een beroep op u om zaken aan te pakken. Vandaar dat u zelf ziet dat de president zelf alles naar zichzelf heeft toegetrokken. Dus alles valt nu rechtstreeks onder de president. Hij heeft clustersteams gemaakt van ministers. Met die mensen werken we die zaken uit. En daar zitten we dan weer met hem om te finaliseren. Afgelopen zaterdag hebben we een heel mooi gesprek gehad met de president, de vicepresident en hun ministers. Dus ik denk, we zitten goed op weg. En het allerbelangrijkste is de president die onderkent van jongens, jullie hebben gelijk. SZF kan dit niet doen. Die bevorderingen die kunnen niet zo lang op zich laten wachten. Die opleidingen moeten komen. Politiemannen die kunnen niet zonder kleren naar het werk. Dus die man geeft toe. En is bereid de zaken op te lossen. Dus daar naartoe werken we. If allerlei fukalisi los op, de eigenlijk Milando Atompai nap next voor los op Morotatron voorzitter. Klopt het? Nee, toch is niet waar, want vanaf 2016 lossen we zaken op. Ik breng u in herinnering, toch? Een eigen politieloonreeks hebben we gehad. Ik breng in herinnering een menswaardige dienstrooster. U bent die zaken niet vergeten, u was ook erbij. Doe bij Tapduisburglaan, hoe ben ik naar DNA toe. Ja, klopt. Al die dingen hebben we toen gedaan. We waren in beraad, RBT, no Beuroko, team no Beuroko, begrijpt u? Al die dingen hebben we toen gedaan, omdat de politie een slavendienstrooster had. We hebben strijd geleverd tegen al die dingen. Dus wanneer die ene weggaat, komt er weer een andere. En dat van bevorderingen. Wij hebben nu voorgesteld om het integraal op te lossen. Als we het niet zo oplossen, dan heb je elk jaar weer hetzelfde dingen. Omdat die mensen die nu 6 jaar in die rang zitten en nog denken dat ze kunnen nog 2 jaar in die rang lopen. En na 2 jaar zitten ze al 8 jaren in die rang en ze niet bevorderd worden. Dan hebben we weer die tak-takje toch. Ja. Dus daarom moeten we het integraal oplossen, geheel. Dus die hele linie. In 1 keer een duidelijke afspraken maken, overeenkomsten tekenen van niemand gaat 8 jaar in zo'n rang lopen. Hooguit 6 jaar, dan word je gelijk bevorderd bij wijze van spreken. Zo moeten we het 1 keer oplossen. Ja. Wat kunnen politieambtenaren verwachten van Milando Atompai? De leden kiezen ervoor voor Guy Amra. Luister. Wat ik altijd heb gedaan, hetzelfde. Wat ik vanaf 2016 naar 2021 heb gedaan, hetzelfde ga ik doordoen. Alles wat op mijn bordje begeleid, heb ik opgelost. Wat ik niet heb opgelost, is wat misschien onoplosbaar zou zijn. Maar voor de rest heb ik altijd, als groep, hebben we altijd zaken aangepakt. En het is ons altijd gelukt. En het belangrijkste is dat we altijd in groepverband hebben gewerkt. Je moet kijken, we gebruiken weinig ik. Het is nooit zo geweest van het is voorzitter, dus Amam Toussani. Ja, dat is Benemese Amam Toussani van ik is hoe het. Die hebben altijd in een groep gefunctioneerd en als groep zijn we door het leven gegaan. En als groep gaan we nu door naar onze tweede termijn. Ja, hoeveel bestuursleden komen voor op uw lijst? Van het huidige bestuur ben ik er, meneer Eijk is er en mevrouw Branch. Met ons 3 komen we terug. En voor de rest hebben we een dusdanig team samengesteld waarbij we rekening hebben gehouden met alle nationale aspecten. Ja, en wie zijn uw tegenstanders, als ik het zo mag noemen? Nou, ik zie die andere 4 lijsten is een lijst onder leiding van inspecteur Rozenblad. Een lijst onder leiding van inspecteur Anantoué. Een lijst voorgezeten door inspecteur Koelvat en een andere lijst voorgezeten door brigadier Biervliet. Ja, en u zegt u maakt een redelijke kans om voorzitter te worden van de Surinaamse Politiebond.
Zonder meer. Waarom zegt u dat nogmaals? Ik heb het al gezegd. Ja. De feiten liggen daar. Ik ben in 16 zijn we gekomen. We hebben vanaf die tot nu toe hebben we keihard gewerkt. Dus de mensen moeten een oordeel vellen, toch? Ja. De mensen moeten een oordeel vellen. Als het ware worden we nu beoordeeld. Van hey jongens, we zijn tevreden met wat jullie hebben gedaan. Of jongens, we zijn niet tevreden met wat jullie hebben gedaan. We willen geen echte-strijders hebben. We willen geen mensen die zaken kunnen weerleggen. We willen jaknikkers hebben. We willen zogenaamde dialogen hebben. Dat is wat we moeten oordelen. Maar mijn kans om gekozen te worden is redelijk. Is meer dan redelijk zelf. Oké. Tot slot, wat gaat u doen aan de vorming van de manschappen? Want er wordt gezegd dat Abon Eluku wel dat die de manschappen er verdient boom, dat de maar op een boom dienstrooster, maar Abon er doet weinig voor tja vorming kong na in die manieri sang vading politieambtenaren gedragsdienstrevi tapastrati. En ik denk dat u deze geluiden ook hebt opgevangen. Wat gaat u specifiek doen aan dat deel? Ik heb die geluiden opgevangen. En ik heb de mensen altijd gezegd van niets is nieuw. Begrijpt u? Klopt. De zaken die nu gebeuren, waren er al. Maar vroeger hadden we geen social, dus dan nog weer bosso en allerlei dingen. Maar desalniettemin zeg ik van vormen van ons, top van mijn collega's en mijn persoon, blijven scholen is een must. Maar als de overheid niet eens met ons wil praten over medische zorg, dan wil ik niet eens zeggen of ze wel bereid zijn te praten over onze vorming. Als ze de basisopleidingen niet eens willen draaien, dan laat staan specifieke opleiding. Maar natuurlijk, ik ben die mening ook toegedaan van er moeten trainingen komen, omdat kijk, gedragingen en die dingen zijn, het is nooit genoeg. Hoe goed het ook is, het kan beter worden. Maar we zijn natuurlijk bereid om met die overheid, met die mensen te praten, trainingen te verzorgen, om natuurlijk beter te worden. Maar ik zeg het weer, niets is nieuw, niemand hoeft dramatisch te doen, want niemand heeft met cijfers aangetoond dat zaken zich zijn gaan verergeren. Het is gewoon op basis van wat men ziet en wat men denkt. Maar wij zeggen van, wat toen er was of wat er nu is, kan beter worden. Dus we zijn bereid. Als die trainingen er komen, de zaken er zijn we bereid om mee te werken aan alles. Net als we gevochten hebben voor dat ding van uniform. Ik bedoel, je kan toch geen dieven gaan vangen met een hemd en broek? Dat kan toch niet? Klopt. Dat hebben we die mensen jaren uitgelegd. Uiteindelijk begrijpen ze het. En volgend jaar gaan we met een andere uniform, waarbij je lange broek ervan kan hebben, korte broek, met een sportschoen. En als je moet rennen, dan kan je rennen. Maar oh my god, hoe zou je rennen? Hoe moet je rennen met een hemd en broek en een lak? Begrijpt u me? Ja. Niet als je even valt, als er even iets aan je grijs is, doet die. Terwijl bij een blauw, als er iets is gebeurd aan het werk, ik wil ik kom, kan je het even spoelen. Is een wash en weer. Oké. Dus over die zaken hebben we het. Maar wij zeggen niet dat we onze mensen niet willen blijven vormen. We willen de mensen blijven vormen. Want welk gedrag dan ook dat niet positief is, elk één is te veel. Ja. Oké, meneer Atompai, succes. En wij blijven de gang naar 16 juli volgen. En ik hoop dat alles goed verloopt, ook vanwege COVID. Hoe zit dat in elkaar? Hoe gaan de mensen hun stemmen, of hoe gaan de mensen op die dag stemmen? Dus vooralsnog, er is een verkiezingscommissie natuurlijk. Maar 2 weken voor de verkiezingen zullen we weten wat de maatregelen zijn. En op basis daarvan zal de verkiezingscommissie nagaan hoe ze dat zullen organiseren. Maar om nu alvast aan te geven hoe het zal zijn, denk ik wel dat we voorbarig zullen zijn. Regel. Abong, power. En ik hoop dat baka 16 juli dan maten takisa kisa voor
na kwa interview na ngayon fuluku fayo char a Biggie Orgalis Godoro. Thank you, broeder. Yes, dat was Milando Atompay, een van de kandidaat-voorzitters voor het voorzitterschap van de Surinaamse Politiebond. En we zorgen ook toe dat we met kennis naar de tra Scout Mang sang ook toe ego voor een voorzitterschap. Dus in een loop met a verkiezing voor 16 juli. We maken contact naar ding, zodat uw carrière ook te voeden is, zijde de wang haar a wagidisi voor a Surinaamse Politiebond.